Hier onder Rane van Broek bij de Jouwer komen 3 villa's. Prijskaartje goed €1 miljoen het stuk. Eén is er al verkocht. Voor de andere 2 is net sinds de crisis een soort interesse. Toch gaat het hele Treintje Wiel-project een soort weerstand oproepen onder omwenners. Die dachten een soort van Berlijnse moor in haar achtertuin te krijgen. In het ontwerp van architect Erik Schippers werden de 3 villa's wel zo volle mogelijk onderdeel van het landschap. Je probeert zo verantwoordelijk mogelijk dat in te passen. En daarom zie je wat is nou verantwoordelijk mogelijk, wat is mooi, wat is lelijk. Dat is altijd een hele discussie. Ik probeer het dan bescheiden te houden. Dus net zo heeg te gaan, in materialen een beetje aan te sluiten bij de omjouwing. Treintje Wiel is de droom van veehouder Klaas Kloosterman. Hij woont niet alleen het dure wenten op zijn land, maar ook de natuur eromheen ontwikkel je. Zoals de onlis van dit merken. Nou het Treintje Wiel meer farm krijgt, liet je echt de inwoners van Broek heel iets enthousiaster te worden. Men heeft nu gezien wat of het wordt, wat of het is. En toch ook veel van de mensen die toen kritisch waren, die hier nu rondlopen en wandelen. En die het eigenlijk toch, het is toch hartstikke mooi geworden. Maar vertellen ze jou dat zelf, hè? Nee, indirect hoor ik het. Van de provincie is Treintje Wiel een voorbeeldproject. Graag zouden ze zien dat er op meer plekken in Friesland van zulke boetens van de groen komen. Maar dat zit nog net echt op. Ik denk de oreninitiatieven zitten volle noordelijker. Dat is al minder aantrekkelijk. En hoe krijg je het valkwander? Je denkt over hoe zal dit onroerend goed zich in waarde ontwikkelen? Nou, daarvoor is dit een prima plek. Als je noordelijker gaat in Friesland, dan is dat wat zwakker in dat opzicht. En ik denk nu helemaal nu de huizenmarkt anders is, dan moet je toch wel echt een hele unieke locatie hebben zoals dit. Wil dat ook financieel haalbaar zijn.